We verbannen de materie. Het ego zelfs wordt verband. Cursus door het masker van alle dagen aan. Voort moet de zwagen over het uiterlijk en wat oren van jou zeggen. Lep je jou uit op het papier. Verstaan en gevoel binnen nog slim versmaren met de resten van het ego. We lossen de restanten van het ego op. Experimenteer je met mooie kleuren en oplosbare stoffen en maak je daar een mooi werkstuk van. Het mannelijke wordt scheiden van het vrouwelijke. De rest wordt voortsmieten. Cursist onderzoek je de verschillende kwaliteiten van jezelf en jou in een zwart-wit tekening een duidelijke scheiding aan tussen het ene en het andere. Verstaan en gevoel worden waar bijeengebracht. Dit is het huwelijk van de koning en de koningin. Hierbij ontstaat een soort van innerlijke rest. De dualiteit is opheven zonder tussenkomst van het ego. Bij deze stap krijgen wij de liedje steen van de wezen in hand. Maar denk erom, dit is nog maar het begin. Blijf met beide voeten op de grond staan en houd het doel voor ogen. Zocht naar buiten en naar jezelf en breng dit bijna in een collage. Bevoer je donker onder liedse steen om samen fase te brengen in het verrottingsproces. Hierna volgt de echte gersting, dit resulteert in een geeleftige stof. We leven de transformatie van de verrotting en jou er een nieuwe kleur en vorm aan. Deze geeleftige stof wordt zien en de condens wordt opvangen om een hogere concentratie en zuiverheid te krijgen. Cursist houdt de kop er goed bij, zodat je kracht opsteegt van de aarde naar de hemel en waarom. Laat het broodske leven los. Veroorzaak de cirkel in een vierkant. Breng jouw lottere patten bijeen en wees verjochten. Onder likos boppen. Boppen likos onder. Jouw geest en lichaam worden één. Verbeeld je jouw kracht in een nieuw kunstwerk. Verwerk je hierin al het goud dat jouw willens deze cursus bijeen geraakt. Leb je jou lekker uit in het laatste werkstuk.